Ik ken weinig mensen die zo'n groot fan zijn van Life is Strange als onze Tom. En nu komt dezelfde studio, dezelfde spiritueel meesterbrein met een totaal nieuwe game, namelijk Vampyr. Een game die, gok ik, over vampiers gaat. Ja, dat zou je zeggen met die titel. Het is niet gespeld zoals je letterlijk Vampire spelt. Nee, de ontwikkelaars zijn dyslectisch. Ja, weet je wel, het zijn Fransen, die zijn niet zo goed in het Engels. Maar nee, ja, natuurlijk, je leest Don't Nod, dus je denkt, dit is de soort van spirituele opvolger van Life is Strange. Nee, absoluut niet, want dit is een heel ander team binnen Don't Nod. Maar is het wel hetzelfde soort game als Life is Strange? Episodisch en je maakt keuzes die invloed hebben op het verhaal? Nee, het invloed op het verhaal uitoefenen, dat is er zeker. Het is wel een game die heel erg om het verhaal draait. Er zijn ook 4 verschillende eindes, weten we dus nu al. Maar nee, het is echt een actie-RPG waarin jij een net nieuw geboren vampier in een soort van overrompeld oud Londen, waar iedereen Spaanse griep heeft en iedereen aan het sterven is, ofwel aan in een vampier aan het veranderen is. Daarin moet jij je soort van zien te overleven. Ze maken wel altijd vrolijke games, vind ik, dat nog. Ja. Hetzelfde ook met Remember Me, weet je wel. Het dystopische future waar dan iedereen zijn memories fucked up kan krijgen door een of andere corporate overlord of zo, weet je wel. Dus het zijn altijd van die dystopieën. Ja, ik denk niet dat zij ooit een Nintendo game moeten gaan maken, want dat zou een hele duistere Mario worden. Maar oké, je speelt dus als vampier en wat doen vampieren? Dat is mensen leeg zuigen met bloed, toch? Is dat ook wat je in de game doet dan? Ja, dat is best wel een dingetje, want in het narratief hebben ze heel erg... Londen bestaat uit verschillende districten en in die districten zitten allerlei NPC's. En al die NPC's hebben eigen sidequests, eigen verhalen, eigen benefits. En jij moet heel erg de keuze gaan maken als vampier, wie zuig je leeg? Want je kunt natuurlijk levelen als vampier door sterk te zijn in de combat, verschillende vampierenjagers kapot te maken, andere feral vampires kapot maken, maar het snelst level je door gewoon mensen leeg te zuigen. En daarin kan je dus heel erg, moet je dus echt heel erg... Net de echte wereld. Ja, inderdaad. You gotta suck them dry, ja, man. Maar... En dan kom jouw groep in het leven. Ja, maar nee, dat is wel echt een dingetje van wie zuig jij leeg? En wie denk jij dat het waard is om leeg te zuigen? En het is ook niet zo van, oh, ik zie iemand, ik zuig hem even snel leeg. Nee, je krijgt zelfs de kwaliteit van zijn bloed wordt beter als je investeert in het verhaal en meer te weten komt over wie het is, wat hij doet, zijn sidequest te voltooien, dat soort dingetjes. Dat klinkt best wel vet. Is het dan ook, ben je ook enthousiast over de game? Is wat jij hebt gezien, oké, ik kan me voorstellen als je niet van vampiers houdt dat het misschien zo tof is, maar is het leuk als je van vampiers houdt? Is het leuk als je van Life is Strange houdt? Kijk, Life is Strange denk ik niet dat er heel veel raakvlak is. Ja, er zitten een beetje verhalende elementen in en keuzes maken, dus dat zit er dan wel in. Maar nee, het is vooral inderdaad als je van Londen een fan bent, vampiers een fan bent en verder niks te doen hebt eind van het jaar. Want dat vind ik ook heel apart, dat deze game komt gewoon uit in een hele drukke maand. Ja. Het komt gewoon uit in november. En dan komen er ontzettend veel knallers uit. En ik weet niet of Vampyr het kan redden om zich tegen die knallers op te wegen. Want ja, het is wel tof, maar het is ook wel weer... Het heeft een heleboel aspecten dat ik denk van... Ze zeggen van elk NPC heeft zijn eigen verhaal. En als je één iemand weghaalt, dan verkrompelt dat hele district. En dan denk van ja, maar dat klinkt heel erg als een A-B dingetje. Ja. Je doet A, dan krijg je B. En dan 4 verschillende eindes wil niet echt zeggen van... Weet je al, dat er heel veel in die keuzes te zien is. De combat is overigens wel heel erg tof met heel veel vampierenkrachten. En ook het feit dat je dan verschillende bloedkwaliteiten op kan eisen, zeg maar, om sterker te worden, is heel gaaf. Maar ik ben heel erg benieuwd of het eruit weet te springen. Dan moeten we nog even afwachten, denk ik, of het een topgame wordt of dat hij gaat zuigen.